Hallo allemaal, welkom bij een nieuwe vlog. En ik heb vandaag een heel leuk nieuwsje, of nou ja, we gaan iets heel leuks doen. We gaan namelijk kijken bij eventuele huizen die we kunnen huren voor ongeveer een jaar of langer. We hebben vandaag 3 kandidaten. In het noorden hebben we eerst om 10 uur in Barden een huis. Dan hebben we om 11:30 in Barden ook een huis, een ander huis. Dat ligt dus in het noorden, dus boven de rivier, zeg maar. En daarna hebben we om 2 uur in Corporoo een ander huis. En dat ligt in het zuiden, dus dat is vlakbij waar we nu verblijven. Ik hoop echt dat het dat is. In een andere vlog zag je al dat we 1 huis hadden bezocht. En dat was voor ons niet het geworden. Daarna hadden we nog een huis gezocht, maar dat lag in een wijk waar mijn zusje niet naar school wilde. Dus die viel toen ook al af. Verder was het huis wel gewoon heel erg mooi. Dus dat was wel leuk. Ik zal zo misschien nog even een video laten zien hoe dat huis eruit staat. Ik weet niet of ik die nog heb. Maar ik hoop dat het leuk wordt. Ik hoop dat we iets vinden. En anders dan kijken we natuurlijk gewoon verder. Maar ik heb hier wel heel erg zin in. Ik heb gewoon heel erg zin om een plekje te creëren. Mijn kamer te maken. Nieuwe spulletjes te kopen. En me eigenlijk zeg maar een soort van thuis te voelen. Want in Airbnb voel je je toch nooit helemaal thuis. Want ja, het is gewoon niet jouw huis. Dus dat is best wel lastig. Maar we gaan het zien. En ik ben heel benieuwd.
tussen het huizen kijken door zijn we nog even op een leuk uitzichtpoint. Dit zat vlakbij een van de huizen. Dus we dachten we gaan hier even naartoe. En kijk, hierachter kan je bij de hele stad zien. En we hadden hier net lekker even een broodje gegeten wat we hadden gehaald bij een bakkertje. En lekker wat gedronken. En we gaan zo weer naar een ander huis. Dat ligt aan de zuidkant van de rivier. Dus dat ligt achter de hoge gebouwen daar. Maar nu gingen we dit nog heel even bezoeken. Het is wel een toeristenpunt. Maar het is zo mooi uitzicht. Het is echt adembenemend. Zo mooi. En misschien een beetje voor referentie. Daar loopt de rivier. En dan is dus, de rivier loopt zeg maar zo een kromming zo. En dan is dit dus ja, de rivier loopt zo en dan zo. En dan is dus de helft van de stad in het noorden en de andere helft in het zuiden erachter. Dus wij wonen normaal gesproken daarachter. Dus dat is de zuidkant van de rivier. Dit is dus ook zo'n Wild Reserve Park. Dus je kan hier helemaal rondlopen en allemaal trails lopen. En dan kan je kangoeroes en koala's zien. Sowieso in Brisbane hebben ze heel veel van die parken midden in woonwijken. Waar je dus gewoon door de wildlife kan lopen. En gewoon met je hond daar je hond kan uitlaten. Dan kan je gewoon kangoeroes en koala's zien. Dus dat is echt super vet. En we hadden dus gisteren in Redcliffe in een woonwijk ook, waar ook zo'n reservaat was, hadden we dus ook echt een kangoeroe zien wegspringen. Die zat gewoon midden in een open veld. Dat was echt super vet. Dus dat kan hier gewoon letterlijk overal. Dus dat is echt super grappig. En we gaan dus nog een keer zo'n rondje lopen. Ik had van bepaalde mensen bepaalde parken doorgekregen waar zij wel eens koala's en kangoeroes hadden gezien. Dus dat gaan we nog een keer uitchecken. Nou, we zijn dus net bij het allereerste en het tweede huis gaan kijken. Direct achter elkaar bijna. Eerst al om 10 uur en de tweede om 11:30. De eerste vond ik op zich nog wel mooi. Maar mijn moeder en ook mijn zus voelden zich wel een beetje claustrofobisch. Het stond heel erg dicht op de buren. De buren keken ook best wel in onze achtertuin met het zwembad. En ook de voortuin was best wel afgesloten met een poort. Je kon helemaal niet vanuit het raam zeg maar aan de voorkant de straat inkijken. Dus dat vond ik wel heel erg jammer. En dat gaf inderdaad wel een beetje een afsluitend gevoel van de buurt. En dat is eigenlijk totaal niet wat we gewend zijn. Want wij komen uit een rijtjeshuis waarbij je zeg maar je buren echt naast je hebt. Dus ik vond het ook zelf wat minder. En daardoor gaan we waarschijnlijk ook niet hiervoor inschrijven. Want dit is gewoon eigenlijk niet wat we willen. Dus dat was helaas heel erg jammer. En het tweede huis, dat lag ergens anders met een heel schattig parkje voor de deur. En een busstop die naar de stad gaat. Daar komen de bussen voor naar de stad, zeg maar. En dat was echt zo mooi. Het stond leeg, dus dat vind ik gewoon fijn kijken. Want dan kan ik het gewoon echt inbeelden. Het was super mooi. Badkamers waren nieuw, keuken was helemaal nieuw. Echt zo mooi. Het was echt gewoon mijn perfecte droomhuis. Het is echt gewoon waar ik me later zelf zag wonen. Het was ruim. Ik vond de pool area heel erg mooi. Het was echt een ruim huis. Het was echt heel mooi. En ja, dat was echt... Nou, voor mij zou dat echt het droomhuis zijn. Maar het was ook wel... Het is een duur huis. Zeker. Het is een duur huis. Dus dat is dan wel... Ja, betaal je gewoon wel ook echt meer voor. Maar ja, je krijgt er ook wel betere kwaliteit voor. Dus daar gaan we zeker een aanvraag voor doen. En ik hoop dan gewoon dat we worden uitgekozen. Ja, we gaan het dus gewoon zien. Maar het was echt zo mooi. Het was echt gewoon mijn droomhuis hier. Als we het niet kunnen huren of het niet worden, dan hoop ik dat we zoiets kunnen kopen. Dat ik later zoiets kan kopen, want het was echt prachtig.
Nou, we zijn net terug van het allerlaatste huis. En dat was ook heel erg mooi. Dat lag in het zuiden in plaats van het noorden. De andere 2 lagen in het noorden. En het was ook echt een super mooi huis. Alleen hier waren er nog wel mensen die erin zaten. Dus dan zaten er wel gewoon spullen in. Maar de keuken was heel mooi met van die blauwe tegeltjes. En dat vond ik echt super schattig. Gaf me echt die beach vibe die ik ook krijg van Australië als ik daar ontdek. Ook al woon ik niet aan het strand en ook niet dichtbij, heel dichtbij. Dus een half uurtje, 45 minuten tot een uur rijden. Dus het ligt er een beetje aan wanneer je gaat. Maar ik vond het heel erg mooi. Ik zag mezelf wel daar echt wonen. En ik vond die walk-in closet ook wel echt gewoon... Ja, dat was gewoon wel heel leuk. Dat heb ik nog nooit gehad. Dus het lijkt me echt heel vet als je dat hebt. En daar gaan we ook zeker een aanvraag voor doen. Iedereen was enthousiast. Net zoals bij het tweede huis in het noorden. Dat was ook echt super mooi. Dus ik hoop gewoon nu dat we bij een van deze 2 worden. Ook deze was wel wat duurder. Dus dat was wel jammer. Maar deze zat wel ook in de area van een hele leuke school. Dus daar waren we blij mee. En de straat was ook echt super leuk. En er stonden nog verder leuke huizen ook aan de overkant. Dus dat was super mooi. En had ook lekker veel ruimte. En waar mijn ouders ook aan het opleiden waren was of de piano mee naar binnen kan. Want ze hebben hier overal van die trapjes. En dan kan de piano dus niet zomaar mee naar binnen. Maar die zit wel op de boot. Dus daar moeten we nog even voor kijken. Maar als het goed is kon die nu bij allebei de huizen waar we een aanvraag voor gaan doen mee naar binnen. Dus dat is super mooi. Vandaag gaan we weer iets heel erg leuks doen. We gaan namelijk bij ons 4e huis kijken. Nou ja, eigenlijk al meerdere huizen. In totaal hadden we zaterdag 3 huizen bekeken. Daarvan, ze waren de laatste 2, hebben we een application voor gedaan. En daar moeten we nu voor wachten om te zien of het zijn geworden. En dan hebben we vandaag er nog eentje en woensdag eventueel nog 1. En we waren al eerder naar 3 huizen kijken. Die zitten niet in deze vlog, maar die waren het allemaal niet geworden. Die waren gewoon niet naar ons stijl. Of het was vies, of we vonden het gewoon niet. Dus dat was jammer. Maar dit zijn de 5 echte kandidaten die denk ik meedoen. En we gaan dus vandaag bij een nieuw huis kijken. Dat ligt uit mijn hoofd ook in het zuiden. Maar ik durf het niet met zekerheid te zeggen. En het zou een heel mooi huis moeten zijn. Ja, trouwens, het ligt in het zuiden. Want het ligt met de achterkant bij de sportvelden van een school. Dus als mijn zus dan naar die school gaat, dan kunnen ze letterlijk over het hekje springen. En naar die school toe. Dus daar gaan we vandaag kijken. En ik ben echt super benieuwd. Nou, ik ben net thuis van het huis kijken en waren daarna nog even naar de mall geweest. We hebben nog mijn rijbewijs aangevraagd voor hier, dat is gelukt. En waren nog even naar een andere school geweest voor een huis wat we al eerder hadden bekeken. Waar we ons voor hebben aangemeld. Die lag in die catchment area, dus daar gingen we nog even kijken. En ik moet zeggen, ik vond het huis wel minder mooi dan de rest. Het was minder mijn perfecte droomhuis, als je dat trouwens kan zeggen. Maar het kost ook wel gewoon minder per week. Je betaalt hier vaak dus je huis in huur per week. En het was al gewoon echt minder. Dus dat betekent wel dat er gewoon meer overblijft per maand. En dat is ook wel fijn. En dan kunnen we er gewoon heel lekker ver van gaan reizen naar Thailand en Bali en Vietnam en zo. Dus daar ben ik het wel mee eens.
Sowieso is het wel een beetje zo dat we gewoon bij best wel wat huizen moeten applyen. En gewoon een aanvraag moeten doen. Omdat je gewoon geen garantie hebt dat je wordt uitgekozen. En er kunnen gewoon zo 6 of 7 mensen het huis willen. En dan moet je daaruit worden uitgekozen. En daar kunnen we dus ook niet op wachten. Dus we gaan ook voor dit huis een aanvraag, zeg maar, inschrijven om het te huren. En dan gaan we het gewoon zien. En ja, weet je, het zag er niet... Ik vind het heel lastig om als ik naar een huis kijk, om er zeg maar doorheen te kijken als het is ingericht. Want het was gewoon ook niet mijn smaak. Het is niet hoe ik ooit dat huis zou inrichten. En dan vind ik het heel lastig om dat te zien. Ook omdat het natuurlijk andermans spullen zijn. Dus je loopt echt door andermans huis. Maar ik kon mezelf er wel gewoon zien wonen. En ik dacht, ja, we hebben natuurlijk gewoon leuke spullen op de boot zitten. En ik ga mijn nieuwe kamer helemaal opnieuw inrichten. En dat kan ik wel gewoon lekker zelf uitkiezen. En naar alles wat mijn smaak is. En dan denk ik dat ik daar nog steeds gewoon een fijn plekje kan creëren. Dus ja, dat had ik ook bij andere huizen zo. Dat je het dan ziet. En dat je die meubels kijkt. Dat je denkt, ja, dit is het gewoon niet voor mij. Maar ja, dan denk ik, ja, ik kan het natuurlijk wel gewoon zo inrichten. Want ik krijg het gewoon helemaal leeg opgeleverd. Dus dat was wel heel interessant. Bij de mall had ik nog een luchtje gekocht. En verder niet zo heel veel. En oh ja, ik had nog bij de Cotton On gevraagd of ze werknemers aannemen. En dat doen ze dus. Daar ga ik waarschijnlijk in, zeg maar, een sollicitatie voor maken. Als ik weet waar we gaan wonen, weet ik wat het dichtstbijzijnde winkelcentrum is waar de winkel zit. En dan weet ik hoe ver het reizen is. En ja, mijn rijbewijs komt ook over 3 weken binnen. Maar ik heb hem nu aangevraagd en ik mag nu beginnen met een soort papiertje dat ik hem dus heb aangevraagd. Mag ik al wel beginnen. Dus dat is ook super top. En de zorgverzekering is vandaag binnengekomen. Dus we zijn nu ook in Australië verzekerd. Dus kunnen we ons uitschrijven. Dus dat was eigenlijk een hele top dag. En nu ga ik gewoon even lekker chillen, denk ik. En dan zien jullie mij woensdag weer voor het nieuwe huis. En morgen is ook nog mijn zusje jaag. Dus dan gaan we lekker een dagje de hele dag de stad in. Dus daar ga ik nog een aparte video over maken. Nou, en goedemorgen. Vandaag hebben we weer 3 inspecties. Maar ik heb besloten maar naar 2 mee te gaan. Want ik voel me niet zo lekker. En de derde is pas helemaal aan het einde van de dag. Dus die komt ook niet in deze video voor. Tenzij we wellicht wel een aanvraag doen. Dan laat ik het nog even zien. Maar de eerste hebben we om 10 uur. En die ligt hier ergens in het zuiden. En die andere ook uit mijn hoofd. Dus dat is wel gewoon heel erg leuk. En ja, ik hoop echt. We hebben nu bij 3 huizen een application gestuurd. Huis 2 hebben we nog niks van gehoord. Huis 3 zijn we het niet geworden helaas. Dat zijn al andere mensen die het worden. Dus dat was heel erg jammer. Dat hoorden we gisteren. En het was toch al een beetje balen. Omdat we eigenlijk hadden gehoopt dat het wel zouden worden. Dus dat was echt heel erg jammer. En bij huis 4 horen we het als het goed is ook deze week. Dus huis 2 en 4 staan nog op de wachtlijst. En dan hebben we nu vandaag nog 3 huizen. We twijfelen sowieso over de laatste of we die nog gaan doen of niet. Maar we gaan in ieder geval de eerste 2 doen. En dan ga ik jullie mee naartoe nemen. Hè. Ik ga kijken hoe het wordt. Ik vind dat heel benieuwd. Wat ze hier vaak hebben op de site is dat de foto's niet helemaal kloppen. Dus dan kom je eigenlijk in een huis en dan denk je, huh? Dus ik kijk gewoon niet meer naar de foto's. Ik ga gewoon blind op dat huis af. En ik ga gewoon kijken wat ik ervan vind. Ik heb er wel heel veel zin in. Dus ik ga even lekker. Ik hoop dat het leuke huizen zijn. En ik hoop dat we ook ergens worden uitgekozen. Ik duim echt met heel mijn hart. Ik merk wel dat ik er slecht van slaap. Want ik had laatst nog een droom dat we bij alles waren afgewezen. Hè? En ik had gewoon zo erg van nee, dat wil ik niet. En nou, het was echt een stomme droom. Dus dat wil ik niet. Dus ik hoop zo hard dat we het ergens worden. En dat we gewoon eindelijk ons plekje kunnen maken. Dat we gewoon een baantje kunnen zoeken. Gewoon alle leuke dingen kunnen doen.
Zo, daar ben ik weer. Nou, vandaag had ik dus de laatste 2 huizen gekeken en mijn ouders hadden nog een derde. Betekent dat zijn dus huizen uit mijn hoofd 5, 6 en 7. Voor huis 5 hebben we geapplied. Voor huis 6 gaan we ook nog een inschrijving doen. En voor huis 7 uit mijn hoofd niet, want die had gewoon best wel een hele kleine tuin. En wij willen toch wel graag wat meer leefruimte, want het is hier gewoon lekker weer. Dus we leven veel meer buiten dan we in Nederland doen. We willen gewoon lekker buiten zijn. En ja, dat is gewoon wat we willen. Dus volgens mij gaan we die niet doen. Maar ik durf niet met zekerheid te zeggen. Misschien dat mijn ouders toch denken, we doen het. Want ook vandaag hadden we weer een huis. En er komen gewoon echt heel veel mensen op af. En voor sommige huizen hebben ze gewoon wel 10 soorten, verschillende mensen die het dan willen worden. En dan moeten ze die, daaruit kiezen. Dus de kans dat we het dan worden is gewoon best wel klein. Dus wellicht dat we het toch inschrijven en gewoon denken, nou dan hebben we in ieder geval iets. Komt ook omdat Airbnb hier stervensduur is. Dus het is echt heel erg duur om in een Airbnb te zitten. En dat vinden mijn ouders natuurlijk gewoon zonde van het geld. Als het niet hoeft. Dus ja. En daarnaast zijn deze huizen gewoon in principe voor 1 jaar. En dit is ook niet waar we gaan wonen voor langere tijd. Want uiteindelijk willen mijn ouders kopen. Dus ze zijn ook een beetje van ja, we moeten gewoon kijken wat we willen. Als we goedkoper gaan huren, kunnen we duurder kopen. Als we duurder gaan huren, moeten we weer kijken. Dus ze zijn gewoon aan het kijken. Maar ik hoop gewoon dat we snel wat horen. En dan hoop ik gewoon dat we snel ons huisje hebben. Dus ja, ik hoop het. Dus ja, ik vond bij alle huizen wel mooi. Ik zou in alle huizen prima willen wonen. Ik vond alleen huis 4 denk ik het minst van allemaal. Omdat het gewoon, ja, het was niet helemaal mijn smaak, was ik niet zo ingericht. Maar ja, het liefst had ik huis 3 of 2. Maar van 3 hebben we dus al gehoord dat we dit niet zijn geworden. Maar ja, we gaan het zien. Dus ik ben super benieuwd. Daarbij sluit ik nu ook deze vlog af. Dus vond je het leuk om deze vlog te zien en wil je meer zien over mijn leven in Australië? Abonneer dan zeker op mijn kanaal. En dan zie ik jullie snel weer bij een volgende video.